Wo ist la guitarra mia? Ja, maar Han, hallo, hallo. Dus je zijn kan, die hebben hier smaak viel gemerkt. Ja, maar Han, de zomer wordt veel vleesbieten gebakt, weil we hier bij Strukland. Ook vele mensen worden bekend met zijn. Ik heb vrienden in Paraguay, Bolivia, Argentinië, Mexico, Texas, Ontario, Canada, Alberta. Ergens waar wordt bietenvlees gebakt. Besonders de zomer. Ja, maar Han, ik heb van die een zeer einfache recept. We hebben al voor jaren en jaren allemaal klops gebakt en klops gebroed en we weten niet wat alles en allemaal dezelfde klops. En als je zijn de hoort en dreig en van der wil ik je een recept wijzen, veel kan dat. Maar bij Amazon, ik wil je een recept wijzen waar klops interieur, dat zijn de week en juicy, zo fijn saftig. En dat zijn niet zo dreig, dat waar de afpiet niet, dat stift dat niet allemaal zo. Bij Amazon, ik wil je wijzen wat we er te brokken. En koop die gelijk dort. Amazon, ik wil je nog wat extra spice wijzen, wat we er hier, wat er ook nog maakt zijn. Dat nennt zich dry onion soup mix. Dat je hem stuk hebben, maar we worden het voor der zelfs merken. En dat moet ook maken. Zo Amazon, nu ik je wijzen wat alles maakt moet. En wat er gereed wordt. En morgen daar willen we smaak 4 merken. Daar willen we die klops pakken. En dan vielleicht een beetje met eetchokken en schmoon vat. En vielleicht een beetje groents erbij. Frisse groenten uit de garden. En een beetje picadillo. Of zo'n pico de gallo. En wer weet niet wat alles. Maar Amazon, nu willen we een beetje spice hier. En ik wil je dat wijzen. Oké, dan wil ik in het wezen voor dat drie simpel zup mix down top hier. Hier hebben we een dradel kuffel rinspulver, 1/3 of a cup beef bouillon. Hier hebben we een theelepel grove chestnutpulver, 1 teaspoon garlic powder. En hier hebben we 3/4 kuffel 3 seppelen. Dat is een beetje een grove gedreide seppelen, wat je in een stuk hebt. En hier hebben we 4 theelepel seppelpulver, 4 teaspoons onion powder. En hier hebben we een halve theelepel celery salt, semilla de apio in polvo, op Spanisch. En hier hebben we een halve theelepel, of wieder een theelepel paprika, 1 teaspoon paprika. En hier hebben we grove peper. We hebben hier een halve theelepel grove peper, half a teaspoon coarse pepper. En hier hebben we een halve theelepel salt, half a teaspoon salt. Nu worden alle topreerd en dan hebben we dat 3 simpel soup mix. We're going to mix it all together and we're going to have our dry onion soup mix. Homemade. Okay, dat was dat 3 simple soup mix. Alle toprieren, alle spices. Gonna mix all the spices together for the dry soup mix. And then we're ready to make hamburgers. Dat is our item. Klops maken. Oké, daar wil je weten wat we hier worden brokken om deze bijzondere klops eten. Hier hebben we vanaf hier 1 pond Schweinfleisch, gemolden Schweinfleisch. Half 1 pound of ground pork. Hier hebben we 2 pond, meest kilo rindfleisch. Dat is gewoonlijk aber half zoveel Schweinfleisch als rindfleisch. Half as much pork as beef, ground beef. En hier hebben we 2 tot 3 10 chestnut, 2-3 cloves garlic. En hier hebben we een 4 kuffel, of een beetje meer, fijn gesneden seppelen, 1/4 cup, or a little bit more, diced onions. En hier hebben we een halve theelepel chestnutpulver, half a teaspoon garlic powder. En hier hebben we een halve theelepel seppelpulver, half a teaspoon onion powder.
En hier hebben we 1,5 eetlepel zo'n simpelzupmix, wat ik je juist gewezen heb, wat we melken. 1,5 tablespoon dry onion soup mix. En hier hebben we 2 eieren, 2 eggs. En hier hebben we 4 kuffel ketchup, quarter cup ketchup. En hier hebben we 1 kuffel hoevergraat, 1 cup of oats. Je kan 2 kruimels broodkruimels, maar ik doe van jou hoevergraat. You can use breadcrumbs, but I'm using oats. En hier hebben we peper en zout, zoveel als je braucht. Pepper and salt to taste. Nu gaan we dat toebreken. Oké, nu hebben we dat hier al eruit. Nu hebben we dat zwienvlees en rindvlees en de eieren. En alle spices, alle top mixen. Daar rieren, daar kneden, dan werden we een stuk 3 bis 8 Stunden am Eis abstehen haben. Und dann werden wir Klops machen. We're gonna mix all the ingredients. And then have it sit in the fridge for about 3 to 6 hours. Wow, check them all that. Nu hebben we dat ekenhout gloed zo fijn eruit. Nu willen we Klops opleiden. Nu check them all. Nu wordt Klops opgeleid. Besondere Klops. We hebben een beetje groot gemaakt van jou. Die springen nog een beetje aan. Hoe we immer gaan. Check them all that. Van heerlijk wel zeer. Schijn het. Ovenkast gaan. Wauw. En wat je verduurt, dan doen we de Klops veel ronddraaien. En dan krijgen die zo'n smakend bruin door. Du krijgt zo van de parilla. Krijgt zo, ik wil niet weten waar het zit, want die wordt gewoon omgedraaid. Daar, nu kijk hem. Hört hem al. Oh. Zeer schijn. Met alle druk, ekenhout. Wauw. Ik laat het wat zeer schijn schmijn. En weet je wat dit is? Oh, dit is Strukland schmoonvat. Strukland cream gravy. Oké, daar werden we ons de schieberij werden. Dat zit zo, ik heb vielleicht al lang niet gegeten. Hier waar we dan check hem al dit. Oh, zeer special Klops. En hier hebben we eetschokken. En hier hebben we schmoonvat. Dus je zien kan, ik wil van der nur rief schmoonvat even schapen, wat je voor zo. Er zal nog wat even blijven zum aandokken. Kijk hem al dit. We hebben van der frisse tweebak gebakt. En hier hebben we nog een beetje frisse schobelschout, wat we gekjapt hebben. En nu kijk hem al dit. Wow, dit is pico de gallo. En dan met gurken en met vater haan. Ik had je de laatste gewezen, het vater haan. Dat schmeckt me zo gruwelijk zeer schijn. Nu heb ik dat met pico de gallo top gemixt. Daar, check hem al. Nu wordt je de schieven nog van dicht bewezen. Mensen worden zeggen, maar dat wordt de mensen niet alle uitkrijgen. Maar weet je wat? Ik heb van der Säue geschafft. Oh, yes, daar zijn die. Eetschokken. Strukland schmoonvat, de besondere Klops en de frisse schobelschouten. En daar hebben we pico de gallo met vater haan, dus purslane en portulacca. En frisse tweebakjes. Nu willen we opdassen. Nou ja, dan gaan we van jou incasseren. Ik ben zeer dankbaar voor jullie alle. Ik ben dankbaar. Gott uns von der war der Hafen einen Dag geschenkt.
dankbaar voor jullie allen. En nu gaan we eten. Deze klops. Wij doen een beetje schweinefleischmaand doen. Want als we zoveel weken en zaafja, dan is het niet te dreig. Zo. Nu willen we eten. Klein glasje vlees een beetje afsmeren. En ik ben dankbaar voor jullie allen. En ook dankbaar voor al jullie comments. Zo, Emma. En dit grens hier wat ik houd, wat ik kunt wijs. Maar de vader Han, dat haak ik nu weg mij uit. Nu laat ik dat wassen, daar met wasseren. Dat smaakt bloos zeer schijn dat heeft wel wat vitamines. En als ik zo goed met 3-4 been, dat is goed voor ergens wat. So dat is niet beschreven. Vater Han, Pursley, Portulaka, zeer schijn. Vandaag had ik frisse 2 bakjes gebak. En toen weet ik dat ik hier nog veel Strookland smoon van die waren. Ik kon nog nu een beetje aandokken. En dit klops. Wauw! Dat toekt je meer naar de rug en loopt meer buiten. Dit klops. Ik wil je zeggen, het smaakt ganz anders als wat je gewend bent. Zo, zoek die proef.